Als kinderen 4 weken oud zijn, komen ze voor het eerst bij ons op het consultatiebureau. Dan is de afspraak bij de consultatiebureau arts. Die kijkt kinderen helemaal na. Lichamelijk onderzoek doet ze, preventief. Die keer erop komen de kinderen bij mij dan, of bij mijn collega. Het verpleegkundige consult van 8 weken, zei ze dan. Dan krijgen kinderen de vaccinaties als ouders het willen. Bij de naam consultatiebureau denk ik eigenlijk aan baby's. Maar niet alleen baby's, ook iets oudere kinderen. We ontvangen hier kinderen van 0 tot 4 jaar. We komen in de gezinnen als een kind 10 tot 14 dagen oud is. Dan nemen we de zorg over van de kraamverzorgster. We doen dan de intake van hoe gaat het met moeder en kind en met het gezin. Worden de consultatiebureaus nou nog veel bezocht? Worden heel veel bezocht. We hebben een hele hoge opkomst. Eigenlijk zien wij altijd alle kinderen wel. Tegelijkertijd in bepaalde situaties gaan we juist naar kinderen en ouders op huisbezoek. Dat doet een pedagoog, dat doet een verpleegkundige. Maar je ziet het ook bij de jeugdverpleegkundige en de jeugdarts die op scholen gaan. Op het voortgezet onderwijs werkt ook een verpleegkundige. En zo lang zijn kinderen wel in beeld. Niet meer zo op de basisschool en het voortgezet onderwijs is het niet zo frequent als op het consultatiebureau. Dan is het best wel vaak. En op de basisschool zijn er 2 standaardmomenten. En op het voortgezet onderwijs in principe 1 keer. Consultatiebureau is al een hele oude naam. En dat roept bij sommigen misschien wat oude belevingen op. We moderniseren aan de andere kant wel. En tegelijkertijd is die naam consultatiebureau ook ontzettend bekend. Dus als je daar een nieuwe naam aan koppelt, ja, dan moet je ook weer ontzettend veel PR en communicatie inzetten om daar bekendheid aan te geven. Verrassend dichtbij. RTV NOS.